Iedereen had wel eens even een momentje nodig om tot bezinning te komen. Daarom zie ik jou meteen bij de Bonifatiuskapel in Dokkum. Mooi fort. Maar ja. U bent hier op vakantie in Dokkum? Ja, we zijn een paar dagen naar Dokkum en omgeving. Eens kijken wat hier. Ik ben er nooit geweest hier in Dokkum, dus vandaar dat wij hier komen. En de echte reden is waarom ik hier ben, dat is omdat ik een vormnaam heb en dat is Bonifatius. Dus dat is mijn derde naam eigenlijk in de voornamen. Dus vandaar dat ik hier ben. En wat vindt u er tot nu toe van? Prachtig. Ik vind Dokkum een hele mooie plaats en ik vind dit een hele mooie plek. Het is prachtig gebouwd. Ik heb ook even gelezen hoe die gebouwd is en waarom die zo gebouwd is. Ja, prachtig. U bent hier vrijwilliger bij de kapel? Vrijwilliger bij de Bonifatiuskapel, ja. Ja. En wat is daar zo leuk aan? De ontmoetingen met de mensen. En voor mezelf ook een stukje bezinning. Dat is een bijzondere plek die we op school natuurlijk geleerd hebben. Bonifatius bij Dokkum vermoord. En we willen onze kinderen die plek wel eens laten zien. En wat vindt u er tot nu toe van? Mooi, ja. Ook eigenlijk al de entree al met de vijver. Dat is voor de kinderen ook superleuk. Met alles wat erin zwemt en groeit en bloeit. Dus ja, dat is voor hen ook leuk. Ja, mooi. Rustig ook.